Vaste radio. Live. Achtergronden. Actualiteiten. Met Frans Pinas. Robbie Maka, hij wordt ook Mr. Diaspora genoemd. Robbie, hoe kom je aan die naam Mr. Diaspora? Nou, die naam heb ik mijzelf niet toebedeeld. Die naam of dat etiket is, dacht ik, door de burgemeester van Den Haag, de heer Remkes. Henk, is het goed, de heer Remkes? Ik denk het wel, ja, de vorige burgemeester van Den Haag. Was het van Josias van Aartsen? Nee, na oké, hem, oké. van Aartsen. Ja. Remkes dus. Even kijken ik check het even. Maar het is door de vorige burgemeester naar Josias van Aartsen in Den Haag genoemd. Bij de uitreiking van de koninklijke onderscheiding aan mij op, dacht ik, 3 juli van dit jaar. En op basis van de stukken die bij hem waren, hebben vrienden of kennissen die mij hebben voorgedragen, waarschijnlijk dat etiket opgeplakt gekregen of opgeplakt gegeven van Mr. Diaspora. Maar dat komt zeer zeker niet van mij. Oké, dan wil ik gelijk met u de deur in huis vallen. Diaspora, wat is uw rol in het diaspora gebeuren van deze nieuwe regering? Zeg nou van president Santokhi Brunswijk. Mijn rol bedoelt u? Ja. Niets bijzonders, geen formele rol op de achtergrond, een beetje helpen. De verschillende commissies die er zijn, met informatie, analyse, datamanagement, etc. Dus noem het maar een vaste consultatiepunt, een vaste consultatiepartner. Maar voor de rest heb ik geen formele rol in dit gebeuren. Ja, maar als mensen over diaspora praten, dan houden ze altijd rekening met Robbie Maka. Dat heb ik ervaren hoor, uit mijn interviews. Van, ja, ik ben ook voor diaspora, maar niet van de club van Robbie Maka. Is er een club Robbie Maka? Nee, maar misschien goed om de mensen dat voor te houden. Ik ben misschien stukken jonger dan al de criticasters of al die mensen die misschien mijn naam noemen. U hoort mij geen namen noemen van mensen. Maar ik weet, of ik meen te weten dat ook bij uw programma, bij Radio Standvaste, maar dat moet ook gezegd worden, ik noem Radio Standvaste ook het diaspora radiostation bij uitstek. Dat moet kunnen. We moeten elkaar kunnen complimenteren. En ik weet dat meerdere mensen dus mijn naam noemen, omdat ondergetekende al zeker 10 jaar, minimaal 10 jaar, aan de weg timmert met niet alleen dit woord of dit fenomeen, maar ook de inhoudelijke kant ervan. Het zou te veel zijn misschien om erover te praten, maar ik ben voorzitter van een 3-tal stichtingen in Nederland, waaronder Kenniskring Nederland-Suriname, ik dacht vanaf 2011. Ik ben ook nog voorzitter van het platform Suriname Diaspora. Daar hebben we met overkoepelende organisaties als bijvoorbeeld SIO, Suriname Inspraakorgaan, Vereniging van Surinaamse Nederlanders, hebben we dus conferenties gehouden in Van der Valk Hotel, waarbij we overkoepelend het platform hebben opgezet. Dat bestaat ook al 7 jaar. En de meeste mensen kennen me waarschijnlijk van het Diaspora Suriname Foundation Nederland. Dat we zeggen de stichting die in het verleden ook de belangen heeft behartigd van de huidige president van de Republiek Suriname. Ik kan de mensen misschien erop attenderen en dat leidt tot heel veel jaloezie en misschien ook nog de onnodige kritiek op mij. Voor de DSFN, Diaspora Suriname Foundation Netherlands, had je de Chan Santokhi Foundation Netherlands, CSFN. En die hadden we ook opgericht. En die bestaat niet meer en die stichting is opgegaan. Dus voorzitter van het 3-tal stichtingen. En misschien op de achtergrond een van de mensen dus die aan de weg timmert voor wat betreft de inhoudelijke kant van diaspora. Met andere woorden, ik heb zeker een 10-tal mensen geholpen in Suriname en Nederland om af te studeren bij het gebeuren van diaspora. Dus ze hebben scripties daarover geschreven. Ook mensen die werken bij het ministerie van Buitenlandse Zaken. Ik heb 1 of 2 keren in de jury gezeten van het diaspora debat, of beter gezegd van de Suriname Student Abroad hier op de Erasmus Universiteit. En daar komen de mensen van verschillende universiteiten. Dus zowel de bovenkant, de seniorenmensen die al jaren aan de weg timmeren voor wat betreft de relatie Nederland-Suriname, zeg maar 65 plus, 70 plus en noem maar op, als mede aan de onderkant, met name jongeren, studenten, etc., heb ik geholpen om te begeleiden. En als de mensen zeggen dat ze niet in mijn club thuis horen,
wat zal ik zeggen? We zijn stichtingen. Stichtingen kent geen leden. Hè? Vroeger had je verenigingen. Ik ben geen lid van politieke partijen waar verenigingen zijn waar je dus ALV's kan aanvragen en daar kan mee debatteren. Ik ben technocraat, inleider. Ik hou een lezing in Doorn. Ik hou een lezing in Leeuwarden. Ik hou een lezing in Den Haag. En misschien moet ik vandaag dit ook memoreren. Sta me dat toe om te zeggen. Een van mijn eerste lezingen, Brada Frans Pinas, die ik over diaspora heb gehouden, was bij Stichting Wimakandra in Rotterdam. En vandaag, wanneer ik dus 6 december de ruimte krijg om die lezing te memoreren, die diaspora-lezing, dan moet ik zeggen dat ik dat heb gedaan in Rotterdam met goedvinden en coördinatie en trigger van wijlen Brada Fred Fitzjames. Hij is een geestesvader van diaspora als het gaat om 010. Hij heeft me de ruimte gegeven als inleider om vanaf het begin van Standvaste tot en met nu toe om dit verhaal van diaspora over verschillende onderwerpen te belichten. Dus wanneer, ja, het is Johan Remkes, ik had het trouwens gezegd, sorry, Henk Remkes, ik zei het goed. Ja, Henk Remkes, hij is dus de vorige burgemeester van Den Haag geweest en ook topper van de VVD. Hij heeft het woordje diaspora genoemd. Frans Pinas geeft me de ruimte om een inleiding te houden over diaspora en economie. En ook aan de hand van cijfers, omdat ik hier in feite in Nederland ook in die wereld van financiën en economie zit. En van al de mensen die kritiek leveren op mij, of misschien die naam die mij noemen. Ja, Frans, ik kan je zeggen, ik ben als een van de laatste vanuit Suriname naar Nederland gekomen. Dus ik ben 17 jaar hier en ik heb zodanig aan de weg getimmerd dat ik de rechtervleugel en de linkervleugel heb gepakt en ik waarschijnlijk doelpunten heb gemaakt en de mensen vinden van, oh ja, maar waarom betrek je mij niet erbij en waarom noem je mijn naam niet en noem maar op. Maar diaspora is niet van mij, diaspora is van Standvaste, is van Rotterdam, Amsterdam, Den Haag en Utrecht en alle overige steden. Ik heb alleen maar gemeend om op basis van onderzoek, studie en analyse beschouwingen te geven. En daarom zeggen die mensen van, ik ben niet van die club van Robbie Makka. Robbie Makka heeft geen formeel club. Vanuit de regering van Suriname zijn er 2 commissies. De ene commissie is van, laten we met de hoogste beginnen, de presidentiële commissie, Diaspora Bank en Diaspora Kapitaal. Daar is professor Dr. Henry Ori de voorzitter van. En er zitten een aantal mensen daarin. En daarnaast heb je een commissie, of beter gezegd een werkgroep van 4 mensen, die het ministerie van Buitenlandse Zaken ondersteunen. En in die presidentiële commissie zit er eigenlijk 1 Nederlander. En in die andere commissie, dus die van het ministerie van Buitenlandse Zaken, de werkgroep, zitten er 4 Nederlanders. En beide groepen heeft u waarschijnlijk in uw uitzending al gehaald om over diaspora te praten. Maar de mevrouw Kathleen Verrier, Robbie Boendi en de heer Ramlal en Hugo Fernandez Mendes, dat zijn met alle respect 4 deskundigen, 4 notabelen, 4 mensen boven minimaal 62 jaar en daarboven, die vanuit hun expertise, of beter gezegd vanuit een netwerk, zijn aangetrokken senioriteit en wijsheid om een bijdrage te leveren voor wat verbinden. Ik ben 51, precies is het aantal zetels voor de Nationale Assemblée en ik kom een beetje scherp uit de bocht, dus vandaar dat de mensen zeggen van, hey, Robbie mag het. Maar ik zit formeel in geen van beide clubs. Maar Robbie, waarom denkt men dat je heel veel invloed heeft in diaspora? Want ja, je moet rekening houden met de club van Robbie Makka. Of ik ben niet van de club van Robbie Makka. Of diaspora is Robbie Makka. Waarom denkt men dat steeds dan? Geen idee. De mensen zijn allemaal club van diaspora. En als ze dat woord niet leuk vinden, dan moeten ze maar een ander woord ervoor vinden. Surinaamse, Nederlanders, etc. Al de mensen die kritiek leveren, die vragen mij, die bellen mij. Ik ben erg professioneel ingesteld. Frans, je kent me niet van vandaag. Je kent me van Suriname toen je bij SRS was. Of het nou vorige regering is of deze regering is. Ik ben professioneel geweest. En de meeste mensen denken of vermoeden of hebben het idee dat ik een bepaalde architect ben geweest op het gebied van diaspora. Kijk, ik ben diaspora campagne manager geweest van de VHP, van Orange Movement. Dat is een buitengewone organisatie, zeg maar ook een werkgroep die voor een aantal maanden, 6 maanden voor de verkiezing heeft geholpen. Dat was geen politiek ding. Ik heb vanuit campagne, ja natuurlijk ter ondersteuning van Orange Movement of VHP, en vanuit
extra Orange, extra VHP Plus, technocratie, heb ik hoger kader, deskundigen, andere mensen gebundeld en ervoor gezorgd, out of the box. En dat kan misschien leiden tot van, oh ja, het is geen traditionele VHP. Maar nogmaals, de mensen die mijn naam noemen, die moeten het zeer zeker blijven doen. U kent me, Frans Pinas, u kent mijn stijl van werken toch? Als ze me ontmoeten, Ja. zeggen ze altijd van, zullen we een glaasje rode wijn drinken? Wat drie wan Sani Makandra, wat drie wan Ginjabili en noem maar op. Maar één ding wil ik wel aangeven, ik blijf het ook nog zeggen. Vorige regering of deze regering? De meeste diaspora-analyses van mij zijn uitgekomen. Ik heb heel veel commentaar op het beleid van Hoefdraad. Het is uitgekomen. Mark my words, draai al uw bandjes terug bij Standvaste. Ook toen ik fysiek daar was, heb ik een keertje gezegd, we zullen zien dat wanneer Hoefdraad een keertje het land verlaat, dat hij spoorloos zal zijn. Of ik zei van, je zal zien, hij gaat Suriname in een ravijn stoppen als het gaat om financiën en economie. Of ik heb gezegd, wanneer we een nieuwe regering krijgen na paars, zal de relatie met Nederland hersteld worden. Of ik heb gezegd, maak my words weer, van er gaat dus een nieuwe relatie ontstaan tussen financiën Nederland, Suriname. Er gaat ook een diaspora-beleid worden ontwikkeld als de heer Santokhi dus aan de macht zal komen. En ik heb ook daarbij aangegeven dat er een officiële diaspora-instituut zal komen. Bij de oprichting van de proclamatie, PSD, Surinaamse Diaspora, 2013, had ik gezegd dat er op 25 november een diaspora-dag geproclameerd zou worden. Een nieuwe vorm van Brassadag. En wat gebeurde enkele dagen voor 25 november van dit jaar, helaas een paar jaren later, maar dat mag de pret niet drukken, is dat er officieel in Suriname een diaspora-instituut is opgericht met een bepaalde structuur, een organogram, met een trekker, met mensen. En die mensen die vergaderen met elkaar en er is een ambassadeur at large, zo noemen we dat. Een mevrouw die de leiding heeft als trekker van Diaspora Instituut Suriname. Dus voor het eerst in de geschiedenis van Suriname is een Diaspora Instituut in Suriname opgericht, ingesteld. En het is nog de soft launch. En mensen kunnen, terwijl ze met mij praten, mijn topic vandaag, diaspora-economie, kunnen ze ook inloggen op diaspora.sr. 100 mensen uit Nederland hebben al vragen gesteld, uit andere landen ook, investeringsvragen, omdat men sterk geïnteresseerd is wat diaspora allemaal zal inhouden, wat het zal betekenen. En ik probeer op de achtergrond al de mensen die vragen naar mij stellen, of dus inhoudelijke dingen willen weten, of rapporten willen verkrijgen, of iets willen weten over diaspora SR, om die tegemoet te komen met die informatie. Dus dit verhaal dus zit erachter. Nee, voor mij is het duidelijk hoor. Ik bedoel, lang voor president Santokhi had u het steeds maar over diaspora verbinding, diaspora kapitaal, diaspora human, alles dat u. Dus ik heb bijna 100 uitzendingen met jou gemaakt, dus dat weet ik. Dus dankjewel Frans, ik ben blij dat je een kroongetuige bent. Ik heb altijd nog gezegd bij alle uitzendingen, ja. Dubbel F, Frans en Fred zullen mij blijven ondersteunen in het diaspora verhaal. Jawel, maar ik ondersteun je en alles wat je gezegd hebt nu, wat je nu opzomt, heb je eerder op de radio gezegd en dat is waar. Maar jij hebt me ook gezegd dat de koers stabiel zal worden zolang wij een nieuwe regering krijgen, zodra er een nieuwe regering komt. Nu hebben we een nieuwe regering en het zit op 20 US dollar, Robbie Makka. U bent econoom, fiscaal analist. Wat is er gaande? Ja, kijk, het tempo is laag voor wat betreft het treffen van de maatregelen. En de manier van implementatie is langzaam. Dat is een algemene kritiek. Ik heb gezegd dat die koers gaat stabiliseren. Maar conform het programma, heer Frans Pinas, zitten we nog niet in het stabiliteitsprogramma. We zitten nu bij het urgentieprogramma. Het urgentieprogramma van de huidige regering behelst 9 maanden. En je moet eigenlijk tellen vanaf 16 juli, want toen is officieel een regeerakkoord gemaakt. En zonder dus op zoek te gaan naar smoesjes, et cetera, wil ik toch wel wat laatste nieuws geven. We weten dat wanneer er veel meer lijken uit de kast komen, letterlijk en figuurlijk soms, dat je veel meer tijd nodig hebt. Dus je loopt altijd achter de feiten. Ik moet zeggen, in Suriname, en u mag de mensen, de autoriteiten in Suriname gaan vragen, want ik gebruik die bewoordingen. Men is bezig te graaien in dozen en vuilniszakken op zoek naar juiste informatie en data.
letterlijk en figuurlijk. Omdat heel veel data niet goed is overgedragen of niet te vinden is. Samen met het vertrek van, of spoorloos verdwijnen van de heer Hoefdraad, is heel veel informatie vertrokken. Het belang van financiën en economie staat en valt met goede data, informatie, facts en figures. Draait u al die bandjes na van de afgelopen jaren. Het woordje ECOFIN, facts en figures, en diaspora-economie, en noem maar op, IMF, de credit ratings, de double B minus, etc. Heb ik allemaal behandeld. Dus het is langzaam, het is traag. Maar het is niet zo dat het niet gaat stabiliseren. Er komt een stabiliteitsprogramma met 17 maatregelen die met het IMF wordt besproken. En helaas moet je naar IMF gaan. En dat programma wordt besproken en waarschijnlijk komt pas eind januari een pakket aan maatregelen. Dus u gaat zeggen van, maar meneer Maka had gezegd, er zijn diverse pakketten aan maatregelen. Maar dat was een VHP-pakket. Of beter gezegd, dat was een crisisbeheersingsprogramma van de heer Chan Santoki. Maar nu is hij regeringsleider. Hij heeft 4 partijen. Hij moet die 6 opnieuw gaan horen. En hij heeft een SER, een Sociaal-Economisch Raad. Hij moet maatschappelijke groepen ook erbij betrekken. Je ziet ook van dat er weer spanningen zijn voor wat betreft de discussie. Aan de ene kant de regering, aan de andere kant VES. Ik had gedacht, ze zouden op één lijn zitten voor wat betreft de boeking ervan. Maar nee, ze hebben dus gezeten met een begroting van vorige regering. Die begroting is goedgekeurd. Men heeft een discussie over hoe hoog het begrotingstekort is. En nu zegt de minister van Financiën dat hij met een nota van wijziging gaat komen om weer die begroting aan te passen van 2021. U heeft ook gelezen dat men met die verschillende bondholders, de crediteuren van de Oppenheimer-leningen, is gaan praten. En men heeft die goedkeuring gekregen van meer dan 75% van die bondhouders, die crediteuren, die Suriname in feite toestemming hebben gegeven om meer ademruimte te krijgen om de economie te gaan ordenen. En dat loopt, dacht ik, tot, die me niet kwalijk, ik dacht eind maart of zo, zoiets, begin april. Een ander ding is, we zijn bezig, of we, Suriname, met Lazard. U hoort mij goed zeggen. Suriname is ook niet bezig met Lazard. Suriname is niet bezig met Lafaard. Vroeger had je een laffe economie. Een lafhartige economie. Waarbij er monetair werd gefinancierd, waar er complete chaos was van koerssituatie. De dingen weten we allemaal. Hoeveel mensen zijn niet aangehouden? Ik wil het totaal niet daarover hebben. Nogmaals, het neemt veel meer tijd in beslag om de organisatie plus reorganisatie van financiën in feite te gaan ordenen. Wat je ook hebt, is dat je dus met die bondholders, dus met die bonds, moet gaan praten omdat ze internationaal gestationeerd zijn in New York. Suriname moet ook het buitenlands beleid gaan organiseren en gaan bespreken en gaan kijken. En ik had het over die data die in die vuilniszakken en in die dozen zit. Noem maar op. Alle bonds willen gelijk behandeld worden, brother Frans. Allemaal willen gelijk behandeld worden. Zowel de kleine crediteur als die grote. We weten dat we 2 leningen hebben bij het verhaal van Oppenheimer. Eentje dus dat afgelost moet worden, dacht ik, 2023. En die andere van 2026. Je moet met beide groepen gaan praten. Er is live sessie gehouden, ook in verband met corona, met deze crediteuren. Volgens mij waren het meer dan 1000. Ja, nee, Robbie, de crediteuren, dat zijn de bondholders, hè, die zijn blij met Suriname. Zoals je het zegt, ik hoor het enthousiasme in jouw stem. Dus die zijn blij met het voorstellen wat Suriname doet. Maar ik zie het niet terug bij de ratingsbureaus, bij de Moody's van deze wereld, bij de Standard & Poor's. Ik zie het niet terug bij de ratingsbureau dat zij Suriname beter raten en je weet het zelf. Ja, maar nogmaals, die rating is achteruit gegaan, dat weet ik. Dus dat is afgelopen periode gebeurd. Maar dit is eenmalig. Dit is het risico wat ze hebben genomen, omdat ze dus die aflossing niet hebben gedaan en die rente niet hebben betaald. Kijk, het gaat om periode 26 oktober 2020 tot 31 maart, zeg maar voor 6 maanden. Het zijn 2 obligaties, 2023 en 2026. Als je niet aflost, want men heeft uitstel ervoor gehaald, dan wordt die staatsschuld in feite normaal, hetzelfde, en het wordt onhoudbaar.
Want je hebt het geërfd van je voorganger. En je hebt niet corona, dus dan heb je lage economische activiteit. En die inflatie is of stabiel of heel hoog. Want die inflatie is omhoog gegaan omdat er geen koopkracht is. En tegelijkertijd men dus die koers in feite heeft geunificeerd of in evenwicht heeft gebracht. What's in the name. Dus die schuldonderhandelingen, brother Frans, ja, die je bent aangegaan met de schuldeisers, die moet je op basis van transparantie en gelijkwaardige behandeling doen. En nogmaals, het gaat om herstructurering van de economie. En het gaat om economische hervormingen. En die moeten resulteren in een betere toekomst voor de bevolking. En daarom zei ik, er waren stabiliteits- en herstelprogramma's. Maar het is geen IMF-programma. Het is een programma die dat van de regering een akkoord is gemaakt, onderling. Dat besproken wordt met Sociaal-Economisch Raad, etc. Maar IMF wil wat meer maatregelen. Je weet, IMF is hard. Ze willen dat de subsidies moeten worden afgeschaft, et cetera, noem maar op. En je moet ervoor zorgen dat die financiering, het financieringstekort, zo snel mogelijk niet wordt gedaan. Dus je moet een programma maken op basis van IMF. En je moet gesprekken voeren met multilaterale instellingen en budgetondersteuning daarover vragen. Dus als je dat programma wil uitvoeren, krijg je budgetondersteuning. En in dat kader, kijk, we moeten zeggen, financiën is getransformeerd als financiën en planning. Mag ik u vragen, Frans Pinas, weet u wie de directeur van planning is? Of was? Nee, niet zo direct. Ja, ziet u, dus dat is het. Hè? Met alle respect, dit is even een retorische vraag. Nee, ik ben commentator. Ik ben degene die de vragen moet beantwoorden. Vroeger hadden we de broer van mevrouw Jenny Simon, die leiding gaf aan die dingen. Maar vanaf deze week, eergisteren, ja, is dokter Danny Latchman aangetrokken als nieuw directeur van het planbureau. En Dr. Danny Latchman is voorheen directeur geweest van het Institute for Graduate Studies van Suriname. Docent op de universiteit. En hij wordt aangetrokken als directeur van planning om die plannen en die planning veel beter ter hand te nemen. Ik zeg dit omdat dit nieuws is, omdat voor het uitvoeren van een goede programma, IMF-programma, je managers moet hebben. En nogmaals, wat de regering doet is geen labmiddel. Wat de regering doet is in feite afrekenen met de oude economische, het oude economische stelsel met monetair financiering, met governors die aangehouden worden, met mensen die elkaar beschuldigen, met mensen die in de gevangenis hebben gezeten of zitten, et cetera, et cetera. Maar hoofdstuk 1 van het 17 maatregelen, hoofdstuk 1 van het programma met die 17 maatregelen voor IMF gaat over, let op, armoedebestrijding. Want dat is wat je erin wil krijgen. Dat je een sociaal programma erin wil hebben. Een sociaal paragraaf erin moet krijgen. En dat lukt niet als je het juiste kader nog niet hebt of hebt gevonden. En het lukt ook niet van als je dus die spullen in die dozen et cetera moet krijgen. Dus nogmaals, het is een uitstelperiode van betaling die de regering heeft gekregen tot eind april 2021. Ja. En ik denk dat tegen die tijd dan urgentiefase achter de rug zal zijn. En dan gaat men bouwen aan gunstige voorwaarden voor constructieve besprekingen tussen republiek en haar schuldeisers. Want je gaat niet elke keer uitstel van schulden krijgen. Nee, ja? maar Robbie, als ik jou analyseer, hè, dan denk ik, het ergste moet nog komen. Die mensen gaan nog echt voelen. Want nu al is het heel moeilijk in Suriname als we berichten lezen hier. Maar er komt nog IMF en je bent econoom. Je weet wat IMF doet als ze binnenkomen. Het is geen nee, maar daarom heeft de regering gemeend om 2 keer de 300 SRD te geven, november, december. Het is niet veel, ik weet het. Het is maar druppel op een hete plaat. Maar ik kan ook dus mededelen, dat kunt u dus ook bevragen aan de autoriteiten, dat de inkomsten van de Belastingdienst, ja, deze periode actueel ietsje meer is geweest dan begroot. Het is ook ongekend. Maar die complimenten worden niet gedeeld of worden niet besproken, omdat het lijkt op business as usual. En als die Belastingdienst van Suriname zo doorgaat, met ook ondersteuning straks van Nederland, hè, laat ons dat niet vergeten, dat heb ik ook gezegd in die uitzendingen van Standvaste, dat is ook diaspora. Diaspora is niet de Surinaamse Nederlander die in Nederland woont. Of diaspora is ook niet de Surinaamse Nederlander en de economie met hun cijfers van hoeveel hebben ze belegd in feite in hun huis of in hun auto, etc. Diaspora is ook het verhaal van liefde, ook het verhaal van juiste beschouwingen, geen emotie, ook op het gebied van diaspora fonds.
En als ik zeg diaspora fonds, dan denkt iedereen denkt van, ja, de heer Maka praat over fonds met de FONDS, alsof het money is. Nee, laat me terugluisteren naar die dingen. Ik heb niet gezegd Mr. Diaspora, ik kom weer terug ervan. Iedereen is Mr. Diaspora in Nederland. Als wij ongeveer 400.000 mensen hier hebben, bij wijze van spreken, van Surinaamse komaf, noem ze allemaal Surinamers, noem ze allemaal Surinaamse Nederlanders, noem ze hoe je het ook wil noemen. Belangrijk is dat we ervoor moeten zorgen dat we een extra prikkel geven aan Suriname, zodat de economie van Suriname het beter wordt. Het aantal pakketten neemt ook toe richting Suriname. Neem het voorbeeld, ik mag het misschien vandaag niet op die manier zeggen omdat het commercialiteit is, maar het is de eerste keer in Suriname en diaspora-ontwikkeling dat het bedrijf Fernandes vice versa ervoor kan zorgen dat je spullen kan kopen waarbij binnen 10 dagen de levering plaatsvindt op een moderne internetmanier. Dus dat wil zeggen dat je producten van Fernandes hier kan bestellen in Nederland en het wordt delivered helemaal, laten we zeggen, in Laricontre op Domburg. Maar tegelijkertijd mag die persoon van Laarwijk of die persoon van Pontbuiten ook betalen voor iemand van Bijlmer of hier iemand in Spangen om ervoor te zorgen dat men een kerstbrood van Fernandes krijgt met andere producten als Tessa Krikra. Sta moet dat toe om zo'n levendig voorbeeld te gebruiken. Is zo'n levendig voorbeeld. Ik neem neem aan dat Fernandes nog langsloopt voor de advertentie hier bij Standvaste. Want ook bij ons zit het ja, water aan de lippen. Doen, ja, dat mogen ze zeer zeker doen. Ja, ga je hun ook ja, aansporen? Niet voor niemand al hebben we dus ook in die commissie van de grote 4 mensen, ja, Hugo Fernandes Mendes erbij gezet. Oké. Dus, met de nadruk op Fernandes. Oké, dat is duidelijk. Robbie, je weet als ik met u praat, dan kunnen we uren doorgaan. Maar ik wil weten, Robbie, dit is duidelijk. Jij bent de trekker van VAP-campagne Diaspora. Ik denk dat je met jouw inzet zeker voor 3-4 zetels geholpen hebt. Wat voor functie heeft president Chan Santoki jou toebedeeld, officieel? 0,0. Maar moet hij mij iets toebedelen? Nee, toch? Nee, omdat het nu duidelijk is. Ik bedoel, de enige functie wat ik weet dat jij had, was campagneleider Diaspora. En daarbij is het gebleven, klopt. Maar nu voer je geen campagne meer. Campagne is alarm. Het is tijd voor champagne niet, toch? Ze zitten niet aan de macht. Kijk, een campagnemanagement was een extra flow om ervoor te zorgen dat de VAP in de regering zou komen omdat ik 2 liefdes heb. Eén is diaspora, de andere is economie. Daarover. Ik kan niet voor Suriname leven. Ik kan niet voor Suriname sterven, maar ik wil mijn leven niet laten bederven door slechte economie. Ja? Dan maar voor Suriname werken, vrijwillig, onafhankelijk en belangeloos via mijn stem. Oké, dus je hebt geen officiële functie, nergens? Niet bij de regering? Ook niet bij de ambassadeur hier binnenkort, straks? Nee, totaal niet. Zeker niet, 100%. Oké. Nee, het is duidelijk, Robbie, omdat jij bent de factor. Ik bel jou aan de hand van heel veel reacties van ja, je moet Robbie Maka spreken, want je kan niet in Nederland regelen zonder Robbie Maka. Of zonder de zegen van Robbie Maka. Laat me zeggen, op de achtergrond, kijk, vele mensen weten dat op de achtergrond werk ik wel hard. In die zin van het schrijven van memo's, of het maken van notitie, of het lezen van rapporten, of het gaat om een conceptrapport over verschillende aspecten. De mensen mogen mee. Welke functie ik ook krijg, ik aas niet op functies. Ik heb een prima baan. Ik heb iedereen gezegd, en hier zeg ik ook met name, als ik een job doe, zal ik het vrijwillig doen. Ik zal nooit een cent van Suriname nemen om mijn portemonnee te spekken. Dat ga ik nooit doen. Ik zit niet zo in elkaar. Okay. Ik ga ook niet in feite iets doen waardoor ik brood of beleg van Suriname zal afpakken. Daarvoor heb ik mijn moeder beloofd dat ik dus de economie van Suriname zou helpen. Maar ik wil ook niet aangeven dat ik niet bevriend ben met A, B, C, D, E, F. Ik heb totaal geen belangstelling voor politieke functies. Als ik iets krijg, heb ik de mensen gezegd van ik wil geen geld en ik hoef niets te doen. Het gaat om een vrijwillige functie. Dus het is maar nogmaals, ik doe Robbie-werk. Ik doe geen lobbywerk. Oké, dat is duidelijk. Ik hoor van je taalgebruik, Robbie. Robbie, en nog iets. Wat veel mensen denken, hè, van die koers is nu 20. En mensen verwachten dat die koers ooit weer op 2,80 of 3 of 4. Dat zal toch nooit meer gebeuren? Als nee, 2,80, 3,80 niet. Mm-hmm. Maar wat zou redelijk kunnen zijn dan? Nou, je
moet weer terug naar die 16, 17, 15, 14 gaan. Maar het gaat niet om de hoogte van die koers. Het gaat erom dat je op een bepaald moment ervoor moet zorgen dat ze koopkracht hebben. Kijk, je hebt 3 modellen. Je kan nullen weghalen. Toen ik Suriname verliet, zeg ik het heel openlijk, verdiende ik 1,7 miljoen. Maar het was niks. Als je hem zou omwisselen, kwam je op 200, 300 euro. Dus het zegt niet veel. Dus dan kan je die nullen schrappen. En dan ga je naar een evenwichtskoers. Hè? Je gaat dus devalueren, meer devalueren, totdat je die nullen gaat schrappen. Want iemand in Suriname kan bijvoorbeeld 3800 SRD verdienen. Maar het is zeker niet de 3800 euro van Nederland. Het is dus gedeeld door 20 straatkoers. Je moet naar een evenwichtige staatkoers gaan. En ik denk dat je dus tussen de 14 en 15, 16 daar kan eindigen. Belangrijk daarbij is dat je valuta moet verdienen. Het moment dat je dus extra valuta verdient, en ik ga ervan uit dat we 2024 na die 3 jaar stabiliteit kunnen gaan richting groei. En die potentie is er. Denk maar aan die oliefondsen. Oliefonds 1, 2, 3. En een van ze heet zelf ook Maca Centraal, dus dat maakt het ook nog mooier, et cetera. Ja. Maar het is het verhaal van Apache. Als je samen met Guyana, samen met Frans-Guyana, ervoor kan zorgen dat die olie daadwerkelijk uit de grond komt. En dat je ervoor kan zorgen dat inderdaad die productie toeneemt. Hè? Dus we denken ook direct daarbij aan verhoging van royalties, hout, goud, et cetera. Ik vind ook dat die inkomsten toenemen. Want ik zei daar net van, u mag de directeur belasting krijgen, of de minister van Financiën vragen, of het wel klopt of niet klopt van dat hij dus een meevaller heeft gekregen qua belastinginkomsten. En dat dat ook een compliment is voor de regering. Maar ze komen niet naar buiten. Maar ik geef alleen maar aan van dat die inkomsten alleen kunnen toenemen na het treffen van de maatregelen. Ja, IMF-maatregel doet pijn, dat klopt wel. Alleen moet je met elkaar als samenleving die afspraak maken van beste mensen, dit gaat ervoor zorgen, dit programma gaat ervoor zorgen, dus dat we gaan naar een stabiele wisselkoers of een stabiele koerssituatie. En dan krijg je eigenlijk SAP 1 en SAP 2 verhaal, zoals we bij Hildenberg en Telting hebben gekregen. En dan krijg je een situatie waar het gaat stabiliseren. Het moment dat je dus het begrotingstekort kan saneren en je de projecten goed kan uitvoeren, is iedereen vergeten van wat die koers is. In Maleisië, in India, in China, in alle overige landen heb je ook nog een wisselkoers, maar dat is totaal niet storend, want je gaat naar die landen, je wisselt je geld, elke dag is die koers min of meer hetzelfde. Je gaat, in Maleisië is bijna ook dezelfde situatie een paar jaar geleden als met Suriname. Dus niemand praat erover, want je kan bij elk wisselkantoor en bij elk cambio of bij elke bank kan je in feite je valuta verkrijgen. Dus dan krijg je ook geen problemen van je kan maar 3000 SRD pinnen bij een bankautomaat. Dus daarom is het van belang, terug te komen op het verhaal, om een diaspora fonds ook op te zetten met de F. En uiteindelijk ook een diaspora bank, hoop ik. Ja? En die dingen zijn allemaal uitgewerkt. Ik heb vele lezingen al gegeven, heb ik gezegd, bij verschillende rapporten ervan. Mensen kunnen het mij bellen en vragen en ik stuur het zeker op. Maar komende periode meer over diaspora-economie. En dan kan je een situatie krijgen waarbij je een extra injectie gaat geven aan valutaverkeer in Suriname. En als je dat vanuit Nederland kan doen, en België kan ook een stukje doen, en Curaçao kan ook een stukje doen, en Amerika kan ook een stukje doen, want daar zitten ook 15.000 Surinamers. En je kan die obligaties, dus die aandelen van staatsolie, ook verkopen in het buitenland. Hier krijg je negatief rente. Iemand komt hier voor de deur bij jou, bij wijze van spreken, en niemand geeft jou in elk geval rente. Wie 10.000 euro heeft gespaard, moet aan het eind van het jaar in Nederland ook nog belastingen erover betalen. Want je moet je spaargelden doorgeven. Dat betekent dus dat het een negatieve rente is, want je krijgt niks. Misschien dat je in Suriname 3%, 4% ervoor kan krijgen. Dat moet Suriname opzetten met het Diaspora Instituut Suriname in samenwerking met andere dingen. En ik hoop van dus dat men gaat werken aan die instituten ook in alle landen, noem maar op. En vervolgens dus ook met technocraten, juiste managers, stichtingen en noem maar op. En iedereen van Suriname in Nederland en van Nederland in andere landen kan worden betrokken. Dan moet je ervoor zorgen dat er geldstroom meer naar Suriname gaat. Per jaar gaat ongeveer 60 miljoen cash naar Suriname, euro, 90 miljoen aan goederen, ongeveer 150 miljoen. Dat moet gaan groeien met elk jaar, als het kan, 50 miljoen. En na olie-obligatie
Brother Frans, moet je gaan werken aan het omzetten van grondtitels. Wat noemen we met grondconversie. Dus als Frans Pinas een stuk grond wil kopen en hij zegt van luister, de Meestraat ga ik niet kunnen betalen, want het is duur. Daar in de buurt was vroeger Jacques van Eerstraat, SRS en ABC. Dat is heel lastig. Dat gaan we niet doen. Maar tegelijkertijd zeggen we van wat ga je wel doen? Ja, ik kan wel een stukje grond gaan kopen op Latour. En Robbie Makka en Frans Pinas gaan kijken. Dat zeggen van, oh ja, de titel is grondhuur. No, dat ga ik niet doen. Want grondhuur is niet van mij, is van de staat Surinamer. Ik ben Nederlander. Dat gaat hij niet willen doen. Maar het moment dat ik de titel maak erg pacht. En ik zeg tegen Frans, luister, voor 10.000 euro kan je 400 vierkante meter op Latour in de zijwegen kopen. Gaat Frans het doen. Waarom gaat Frans het doen? Omdat dat een vorm van belegging is. En als 800 mensen die 10.000 euro extra kunnen betalen, 800 maal 10.000, maar ook 800 mensen 800 euro kunnen betalen, bijvoorbeeld dus de mensen die in de uitkering zitten, en ook, ik zeg maar wat, 80.000 mensen van alle diaspora-landen, ook zo'n perceel van 10.000 euro ook kunnen doen, dan hebben we ongeveer bij elkaar opgeteld, grof gezegd, 80 miljoen extra in Suriname. En die 80 miljoen euro, Brother Frans, is nodig om de economie van Suriname op te krikken. Want die 10.000 van Frans zit bij de Hakerbank op Latour. En die van Robbie Makka zit bijvoorbeeld in het district Saramaka. Dat klopt met mijn naam ook. Dus ik ben helemaal in Groningen. Saramaka, ja. Vanuit Groningen naar Saramaka. Dan kom ik daar voor een stukje grond. En dan kan familielid van mevrouw Marlene Marijan in feite een stuk grond kopen in Dambutong ook, et cetera. Als we dat allemaal zo doen, dan krijg je een vaste diaspora-relatie, visumliberalisatie, welke dan verder is ontwikkeld, een dubbele paspoort, functioneel te beginnen met sport en ook later voor andere zakenmensen, want wie weet wil Frans verder gaan. Zo groei je stap voor stap vanuit olie, grondconversie, naar sport, naar andere dingen, totdat je gaat zeggen van, hé, wacht, Frans kan ook ervoor zorgen dat we in Suriname een nieuwe medium opzetten of een nieuwe ICT-bedrijf gaan opzetten. Het moment dat we die productie zullen laten toenemen, vice versa, let er wel op, hè, met steun van Nederlandse technocraten. Dus de Nederlandse ministeries van Economische Zaken, van Buitenlandse Zaken, van Financiën, van FIOD, van Belastingdienst, die moeten ervoor gaan zorgen dat Frans bijvoorbeeld niet een dubbele belasting gaat betalen. En hier belasting betalen en daar belasting betalen. Nee, hij moet in feite aanmerking komen voor wat ik noem tax holiday voor diaspora. Diaspora holiday tax. En dat soort dingen moeten we gaan uitwerken zodat het beter zal worden voor Suriname. Daar zit die crux om de economie te ordenen. En als je dus de miljardenvelden van staatsolie 2026 kan ontwikkelen, het aantal barrels, et cetera, dan heb je in Suriname geen begrotingstekorten meer, maar waarschijnlijk een begrotingsoverschot waardoor je in staat bent. En dan komen we bij het laatste punt van economie en finance. Diaspora is er niet voor vandaag. En voor die mensen die bij u bellen en mijn naam noemen en misschien van me houden. Want als ze zeg maar bloempotten om me gooien, roep ik ze op. Ik daag ze ook allemaal uit. Iedereen die mijn naam heeft genoemd, daag ik uit om bij Standvasten met me in debat te gaan over diaspora. En als u bij wijze van spreken bloembakken op me gooit, ja, als u dus ervoor zorgt dat u de dingen op me gooit, krijgt u bloemen van mij terug. Want diaspora is niet van mij. Okay. Diaspora is van nu tot en met 2065. Diaspora is voor corona, diaspora is voor die. Maar jij bent wel de meester diaspora. Dat heb ik niet, die naam heb ik niet verzonnen, maar het is jouw naam. Jij hebt het ook niet verzonnen. We gaan misschien eindigen, maar precies zo. Dus de 5 organisaties die me hadden voorgedragen voor die hebben anoniem, en ik ken ze niet, ik ken maar 1 organisatie, die andere ken ik niet. Die hebben dit verhaal van diaspora, dat ik dus gepubliceerd heb. Op mijn website staat het een en ander, inhoudelijke dingen, noem maar op. Ik kan diaspora en travel voor je benoemen. Ik kan diaspora en CARICOM voor je benoemen. Ik kan diaspora India voor je dus uitleggen. Ik kan diaspora van China. Maar let er wel op, in het dagelijks leven hebben we geen, maar omdat ik erin
heb gestudeerd of onderzoek heb verricht. Dagelijks doe ik dat. Ik begrijp het hoor, Robbie. Ja, Ik zou jezelf koning diaspora willen noemen, want ik ken jouw inzet voor diaspora. Tot besluit, Robbie. Robbie, privé, buiten alles, ben je in het managementteam van de Nederlandse Belastingdienst. Dat is je werk overdag. Ja. En je weet het, je zit daar. Er is minder inkomsten voor de Nederlandse Belastingdienst door corona. Hoe kan het dan dat Suriname Belastingdienst ineens meer geld verdient? Hocus pocus, lijkt mij. Nee, die van Suriname bedoelt u meer? Ja, want in deze tijd zijn belastingdiensten hebben het moeilijk. Hier in Nederland, waar u zit, waar u manager bent. En in Suriname is het ook moeilijk. Weinig productie, maar toch is er een meevaller voor de Belastingdienst. Waar komt die meevaller vandaan? Extra inning. Dus Belastingdienst, hè? Elk belastingdienst van Nederland mag ik dus geen commentaar geven, omdat ik hier leidinggevende ben. Maar die van Suriname mag ik wel, diaspora-economie. Elke belastingdienst heeft 3 poten. Heffing, inning en controle. En zo'n palet noem je toezicht. Je moet toezicht houden aan de voorkant en de achterkant. Die hele keten, daarop moet je toezicht houden. We weten bijvoorbeeld dat Suriname een directoraat omzetbelasting heeft. Vroeger was het daar aan de Watermolenstraat en toen zijn ze ietsje verder gegaan. Maar het is niet wat het wezen moet qua inning. Je hebt verschillende andere posten. Ik noem maar wat. Het is nu december. Iedereen moet huurwaardebelasting betalen. Ik ken de details van die belasting niet. Maar wie weet hadden mensen ontheffingen gekregen om loonbelasting te betalen. Kijk, laten we het even bij Nederland houden. Hè. Het is van hoe je er naar kijkt. Als je Nederland kijkt naar bijvoorbeeld de drugseconomie, ecstasy, Brabant, alles wat daarmee te maken heeft, dan gaat men zeggen, het is 20 miljard hè, wat drukt op de economie van Nederland. Hoe kan Nederland in feite National Risk Assessment halen als men zo dingen zit in die coffeeshops en drugs, etc. Maar wat men niet ziet, is dat in diezelfde Brabant er een Philips is die ook 12.000 mensen in dienst heeft en ook 20 miljard euro in feite produceert aan inkomsten voor de staat Suriname. 24% is dus die belastingplafond daar. Is laag. In Suriname is het belastingplafond boven de 30%. Nee, ik wil dat je dit goed uitlegt voor een meneer Anand Biari. Die zit maar te roepen dat er witwassen, dat de regering aan het witwassen is. Dus ik denk, misschien zal die meneer een punt hebben. Nou, maar de president heeft gezegd, dat is ook een mooie, hè? Laatst heeft hij gezegd, in de assemblee, of dacht ik dat bij een van die speeches, we moeten een travassie doen. Okay. Deze regering gaat voor travassie. En mijn woordspeling, bij travassie is het geen kleine wasjes of grote wasjes. Het is wel kleine wasjes, grote wasjes. Ja. Maar het is geen witwasjes. Oké. Nee. President Santokhi, het is unicum in Suriname, 45 jaar, hè, dat 2 politiemensen, mevrouw Matura en Santokhi, in feite in de voorhoede hebben gestaan van de overwinning van CAP. Het is niet toevallig. Het is dus ook een unicum dat de oud-vice-president voor 9 dagen in de gevangenis is. Als je Nederland bekijkt naar negatieve dingen, drugseconomie, etc., is wat je wilt zien, dan ga je zeggen drugseconomie 20 miljard. Maar de Nederlandse regering brengt 300 miljard binnen. Minimaal inkomsten. Dat is ongeveer 1 miljard per werkdag. En 1 miljard per werkdag voor 17 miljoen mensen. Het is wat je wilt zien. Ga maar kijken naar zoveel onderzoeken. De heer Blok is naar Suriname gegaan. Stef Blok. En hij is geen directeur van Blokker. Hij is ook exporteur. Hij is ook geen exporteur van Maggie Blok. Nee. Ja? Hij heeft 6 miljoen gulden aan spullen gegeven aan ziekenhuizen in Suriname. Het is wat je wilt zien. Ja. Een van de diaspora-projecten voor dit jaar, en maak mijn woord, ik teken ervoor, is de uitvoering van niertransplantatie in Suriname met dekking, let er wel op, met dekking van bijna 200.000 euro van particulieren. Dat is als diaspora-kapitaal. Je moet kijken naar mensen, leven, redden. Maar ja, als je ook gaat kijken van, oh ja, Robbie Makka en Frans Pinas en al die mensen die zitten in het land waar er coffeeshops is, et cetera, en wiet en junk en weet ik veel wat, allerlei dingen. Nou, noem het maar zo. Maar bekijk het ook zo, bij wijze van spreken, dat Nederland een Nederlands Compliance Instituut heeft. Dat er nooit schaarste is aan eten en drinken. Dat je spullen hebt, bij wijze van spreken, die je dagelijks kan kopen, of het nou op de markt is of noem maar op. Dat je geen wisselkantoren hebt waar je moet gaan vragen wat is die koers van die euro op die US-dollar. Niemand vraagt zich af, waar is die cambio? Jawel, er is een money exchange om te vragen wat is die koers om het geld naar Suriname te brengen. Als Brodovos ziekenhuis kan samenwerken met academisch ziekenhuis, dat is ook diaspora-economie. Dat is de medische sector.
Laten we het houden op de accountancy. En de mensen die de economische theorieën dus die hanteren. Suriname is 45 jaar jong of oud, hoe je het wil doen, etc. Maar het heeft geen metro, het heeft geen trein, het heeft een fiets, het heeft een auto, het heeft een bus, het heeft vrachtwagen. En het heeft ook panzerwagens, ja, dus die in feite veel heeft vernietigd. Maar waarom we geen trein hebben? Omdat de economie niet snel genoeg kan worden ontwikkeld. Er is maar 4% hoger kader. Begin van dit interview zei ik, want die vroeg mij van waarom is de koers niet stabiel? Zei ik, het tempo is laag. Als ik regeringsautoriteit was, had ik dit misschien niet gezegd. Als commentator zeg ik, maar het is geen verwijt. Ik zeg alleen maar, wij hebben in het buitenland, bij wijze van spreken diasporaland, een heel andere manier van werken. De tram komt op tijd, de metro komt op tijd, die rijdt snel, je betaalt voor je OV, noem maar op, je gaat parkeren, je betaalt parkeermeter en nooit problemen met je internet. Ga maar kijken hoe Suriname in feite dagelijks gebeurt. Kortom, efficiënter hier. Suriname zou efficiënter moeten werken en sneller. Ja, het kan sowieso sneller gaan, noem maar op, maar in Suriname wilde ik alleen maar aangeven, is elke dag is anders. Okay. Elke week wordt er veranderd. Elk jaar wordt het misschien nu een beter jaar, maar de afgelopen 10 jaar werd het een slecht gebaar. En in de 10 jaren zijn we dus nu waar we eigenlijk niet moesten zijn. En nogmaals, je kan alles aftappen en versoberen, maar laat ons werken voor een goede 6. En niet naar een snelle 9 waar we fouten zullen maken. Laat ons werken voor een langzame 7 en een 8. En we hebben dus nu geen staatsgreep meer. We hebben geen kasgreep meer. Je moet regeringsantokkie zien als een noodgreep. Maar wat wij doen als diaspora is iets extra, is alles onder de streep. En we hebben een straatvoetbal-economie daar. Ja, als Suriname zegt van we willen het voetbalstadion straks gaan renoveren met een lening van 30 miljoen van India en dan krijgen we een modern ander, dan beginnen ze allemaal te schelden. Terecht, ja, maar je moet crisisdingen doen. Pampers moet je kopen, RSG, noem maar op. Je hebt in Suriname geen ministerblok en overige ministers, et cetera, waar er veel kapitaal is, noem maar op. Je hebt in Suriname een situatie waarbij we met het weinige kader, met weinige commentatoren, met weinig instituten het moeten doen. Maar nogmaals, het is een mooie discussie na 45 jaar onafhankelijkheid om de komende jaren te gaan blijven verbeteren. Want het is een wetenschappelijke discussie ook, een maatschappelijke discussie, maar we hebben economie en finance nodig. En daarvoor zorgen we al jaren via standvaste middels een beschouwing en middels een analyse. Dankjewel, Robbie Makka, econoom en financieel analist en ook minister diaspora. Mag ik nog 30 seconden van je? Ja, ga maar. Off the record? Ik ben persoonlijk niet geweest vanwege fysieke beperkingen op de crematie van Fred Fitzjames. Maar dit programma, analyse, beschouwing, mijn stem en alles wat daarmee te maken heeft. Ik heb nog nooit zo'n goed persoon als Fred Fitzjames ontmoet, die me die begeleiding heeft gegeven, ook als een senior burger hier in Nederland. Maar de afgelopen weken is naast Fred Fitzjames ook Sanhira ons komen te ontvallen. Ja, Rahim is overleden. Ja. Er is ook nog van een bekende Ranjit Kisun Singh is vermoord tijdens een straatberoving. En what about Marlene Marijan? Dat zijn even 5 mensen die ik dus kort vandaag wilde memoreren in het kader van economie en diaspora. Dat deze 5 mensen gememoreerd worden. En ik wil alle familieleden, alle nabestaanden, alle luisteraars van Standvaste ook heel veel kracht toewensen en condoleren met het heengaan van deze 5 prominente notabelen, ook van diaspora komaf. Dankjewel, Robbie. En voor jou ook sterkte met al die mensen die ons zijn komen te ontvallen. Robbie Makka, dank je voor jouw tijd en toelichting. Je luistert naar Standvaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op standvasteradio.nl.